De kerk is blind, dat Griet iets maar heel de diaconie komt versterken. De bevestiging zal mij in de plek. En ek vieren we dan het heilige avond. Dus lector is iemand. Heb ik geen verbinding? Ben we wekker? Hebben we het vol gekend of zal ik even opnieuw beginnen? Goedemorgen gemeente. Hartelijk welkom in deze tjerst. De blommen uit de kerken die gaan als bemoediging en groet van de gemeente naar Sieber en Wiersma in de batting. De kerkerie is blij dat Griet Sitsma hield de diaconie komt versterken. De bevestiging zal na een week een plak vinden. En ek vieren we dan het heilige avondmaal. Lector is Joert Evert Brunsma, uw organist is Paul Bielsma en uw voorganger is dominee Nettie de Jong Wiersma uit Snits. De collecten die ben bij de uitgang en de eerste is bestemd voor de diaconie en de tweede is voor de kerk. Uw intochtslied is Psalm 139, de versen 1 en 2. Heer die mij ziet zoals ik ben. En we zongen dit uit het kind stingen. En dan wensen we jou een zegen het eerst. Laten we eerst een moment met elkaar stil zijn en ons in verwondering openen voor de Heer in ons midden. Amen. En wij zijn hier bij elkaar of thuis met ons verbonden in het vertrouwen dat de Heer zelf in ons midden is. En wij geloven in Hem als de schepper van hemel en aarde, maar ook de schepper van u, van jou en van mij. En wij vertrouwen erop
dat Hij ons draagt. En de wereld waarin we leven, wat er ook is en wat er ook kan komen. Zijn koninkrijk zal uiteindelijk alles en iedereen voor zich winnen. En in de naam van die God worden we gegroet. En we zeggen genade, zegt Hij ons toe. Liefde en vrede. Dat zijn woorden van de Vader uit de hemel, die bij ons kwam in Jezus Christus, zijn Zoon, onze Heer, met wie we ook nu verbonden zijn door de Heilige Geest. Amen. Mooi om weer bij elkaar te kunnen zijn. In ieder geval, jullie zijn er weer en anderen zitten wellicht thuis en om wat voor reden dan ook hier nog niet naartoe gekomen. En wanneer je dat weer een tijdje hebt gemist, dan is het weer zo heerlijk, zo vol verwondering dat dit toch kan. Want anders is het nog wel eens uit gewoonte zonder dat je erbij stilstaat hoe kostbaar het is dat dit kan en dat dit mag. Want er zijn natuurlijk landen waarin dit al jarenlang niet mogelijk is om als christenen bij elkaar te zijn. En zo kun je toch nog des te meer beleven dat wij mogen weten dat God onder ons wil zijn. Die verwondering vind ik altijd zo mooi vertolkt in het lied wat we nu gaan zingen. Zing een nieuw lied voor God de Heere, lied 971, de eerste 2 coupletten. Stiet hij er net? Nou, dat is dan jammer. 900 yen zondag. Stiet hij? Nee, hij stiet hier echt net. Sorry, nou, dit is wel erg. Want ik kan nou wel opbiechten, dit is dan mijn tweede fout, want jou hebt mij voor een oren al behoeden. Toch een mailtje vreed. Ik zit het je hem daar. De oren keer, als ik hier wegkom met de mensen, dan toch wij dat lied. Het wordt noteerd. Ja. Zei je het bij een ouderling van dienst. Je zit er net voor niks, of dan? Sa. Goed. We gaan met elkaar bidden. O Vader in de hemel, of we dat lied nu zingen of niet, het wonder is er. U bent in ons midden. U wilt hier zijn. Dank u wel daarvoor. Wij kunnen nog zo ons best doen en misschien ook fouten maken bij de voorbereiding. Maar dat, waar het allemaal om draait, dat komt van u. En dank u wel daarvoor. Dat u ons uitkiest. Een gemeenschap van mensen die met u willen leven, met vallen en opstaan. En dat u zegt, ik zie er elke keer naar uit om bij jullie te zijn, in jullie midden. Om jullie tot zegen te zijn. Om naar jullie te horen, om jullie te dragen. Vader in de hemel, zo zijn we hier dan ook. Met alles wat we met onszelf meedragen aan mooie en soms ook aan lastige en pijnlijke dingen. Maar we zijn hier ook omdat we de nood van de wereld op ons hart hebben. En we zien hoe er geleden wordt. We zien hoe de spanning ook weer toeneemt. De grens van Rusland en Oekraïne, wat gaat daar gebeuren? En wat zullen de gevolgen ervan zijn? Heer, we dragen het aan u op en we bidden u om leiders die de vrede zoeken. Dat wat mensen recht doet. En Heer, zo bidden we u ook voor mensen die in landen wonen waar het al zo lang moeilijk is. Waar oorlog is, waar armoede is, waar mensen op de vlucht zijn omdat ze niet weten hoe ze moeten leven. Waar mensen die vervolgd worden. Vader in de hemel, wij bidden u, ontferm u. Ontferm u en we bidden ook dat er telkens weer mensen mogen zijn die op cruciale plekken het goede weten te doen en te kiezen. En we bidden u, Heer, ook voor ons eigen leven, dat wat wij kunnen, waarin we het soms ook zo gemakkelijk laten afweten. Neem het van ons weg, Heer, als er dingen zijn die tussen u en ons instaan, of die we tussen ons en een ander hebben ingezet. Wilt u ons daarvan bevrijden? En wilt u weer met ons verder gaan? En laat deze dienst dan ook weer een eerste stap zijn in deze nieuwe week. Om met u te leven. Om
in uw naam een licht te zijn in deze wereld. Dat bidden wij in Jezus' naam. Amen. Nou, het volgende lied zag ik al wel staan, dus dat gaat goed. En voordat we dat lied gaan zingen over waar de mensen dwalen in het donker, lees ik nog een paar versen die Paulus ons meegeeft als een regel om mee te leven. In zijn brief aan de gemeente van Efeze legt hij uit wat de zegen is van leven met Christus. En dan zegt hij in het tweede hoofdstuk: door zijn genade bent u nu immers gered, dankzij uw geloof in Christus. Maar dat dankt u niet aan uzelf. Het is een geschenk van God en geen gevolg van uw daden. Dus niemand kan zich erop laten voorstaan. Want God heeft ons gemaakt tot wat wij nu zijn. In Christus Jezus geschapen om de weg te gaan van de goede daden die God heeft voorbereid. Zo mogen wij in het leven gaan met hem en voor elkaar. Waar de mensen dwalen in het donker. Het gaat ook daarover, die weg. Draai je om en zie het nieuwe licht. Laten we het met elkaar gaan zingen.
Nou, dat dat licht sterker is dan het donker. En dat de vrede het zal winnen van de strijd. Daarover gaat het ook in het Bijbelgedeelte dat we straks gaan lezen. En wat Evert Bruinsma zo meteen met ons zal lezen uit Marcus. Een van de eerste verhalen van Marcus. Maar eerst gaan we samen vragen of Gods geest ons daar ook bij wil helpen en leiden. Laten we samen bidden. Vader in de hemel, we verwonderen ons over uw aanwezigheid onder ons. En een van de manieren waarop dat voor ons duidelijk mag worden, dat is wanneer u tot ons spreekt. Wanneer we de Bijbel openen. Wanneer we dat boek wat soms ook moeilijk en wel eens wat ontoegankelijk lijkt, en soms ook weer hele mooie verhalen bevat, maar dat met elkaar door u zo geleid is, ook al is het door mensen geschreven, maar door uw geest gedreven, zijn het nu uw woorden geworden. U die tegen ons iets wilt zeggen. En daarom bidden wij u ook, Heilige Geest, wilt u er dan nu ook bij zijn, hier in de kerk, maar ook bij ieder die thuis met ons verbonden is, nu of later. Want Vader, als er ook van binnen bij ons geen openheid en ontvankelijkheid is voor u, dan komt het niet echt binnen. Dan gaat het een beetje gedachteloos aan ons voorbij. En wij vragen u, Heer, dat het zo mag zijn dat u vanmorgen tot ons spreekt. En dat wij er klaar voor zijn om te luisteren. Door uw woord, door uw geest. In Jezus' naam. Amen. Hoor dan nu het woord van de Heer uit Marcus 1, vers 1 tot 21 tot 28. Ze kwamen in Capernaum en op de eerstvolgende Sabbat ging Jezus naar de synagoge en onderwees de mensen. Ze waren diep onder de indruk van zijn onderricht, want hij sprak hen toe als iemand met gezag en niet zoals de schriftgeleerden. Op dat moment was er in de synagoge ook een man die bezeten was door een onreine geest en hij schreeuwde: "Wat hebben wij met jou te maken, Jezus van Nazareth? Ben je gekomen om ons te vernietigen? Ik weet wel wie je bent, de Heilige van God." Jezus sprak hem streng toe en zei: "Zwijg en ga uit van hen." De onreine geest deed de man met stuiptrekkingen en verliet hem met een luide schreeuw. Iedereen was zo verbijsterd dat ze tegen elkaar zeiden: "Wat is dit allemaal? Een nieuwe leer met groot gezag. Zelfs als hij onreine geesten een bevel geeft, wordt hij gehoorzaamd." Het nieuws over Jezus verspreidde zich al gauw over Galilea. We zingen lied 534, versen 1, 2, 3 en 4.
Lieve mensen hier in de kerk en thuis met ons verbonden, zusters en broeders, mogen we van elkaar zijn in Jezus Christus en samen zijn gemeente. In een boekje wat vorig jaar uitkwam van een dominee Tim Vreugdenhil, waarin hij schrijft over kansen voor de kerk, juist in crisistijd, zoals wij die nu meemaken, vertelt hij ook een heel mooi verhaal over wat hij meemaakte in zijn eerste jaar als predikant. Hij zei, ja, dit is altijd een hele opgave als je begint met dit werk, om elke zondag hier weer te staan. En hij zei, wat ik had geleerd, dat is de Bijbel goed lezen en kijken wat staat er, wat is het verband waarin het staat en dat zo goed mogelijk uitleggen. Nou, hij zei, daar deed ik mijn best voor en dat deed ik elke zondag, totdat ik na een tijdje dacht, ja, maar wat moeten de mensen daar nu mee? Moet ik ze misschien ook helpen om te zeggen, wat betekent zo'n tekst nu voor vandaag en voor ons eigen persoonlijk leven? Wat zegt de Bijbel tegen ons? En hij zei, daar ben ik toen meer werk van gaan maken. En nadat ik dat ook een tijdje had gedaan, belde er een mevrouw uit de gemeente en die zei tegen mij, dominee, wat is er toch met u gebeurd? En hij zei, hoezo? Nou, eerst vertelde u altijd zulke mooie verhalen over Mozes en over Jozef, maar nu preekt u alsof de Bijbel over ons gaat. Ik heb liever de verhalen. Nou, de dominee had dus goed zijn best gedaan. Het verschil was te merken. En voor deze mevrouw was het schrikken. Hé, de Bijbel gaat dus over ons. Over jou en over mij. Nou, in ieder geval doet Marcus niet aan mooie verhalen. Hij is de enige van de 4 evangelisten die het verhaal van Jezus aan ons doorgeven. Hij heeft geen kerstverhalen. Niet van die hele mooie verhalen, zal ik maar zeggen. Maar hij begint met het moment waarop Jezus aan zijn opdracht begint. Daar gaat het begin van Marcus over. Het begin van dit eerste hoofdstuk. Johannes de Doper kondigt hem aan en hij zegt, mensen, hij is gekomen die eeuwen daarvoor al was beloofd. Het is nu zover. Hij is er. En dan ziet hij Jezus tussen de mensen verschijnen en wordt hij gedoopt. Het zijn de verhalen die ook in deze tijd van het kerkelijk jaar vaak naar voren komen. Vervolgens wordt Jezus na de doop ook getest in de woestijn. Hij doet zijn eerste optreden en hij zegt, ik heb vooral dit als boodschap. Het koninkrijk van God is begonnen. Het is nu zo dichtbij dat je kunt zeggen, het is niet meer te keren. En dan roept hij zijn eerste leerlingen en vandaag is het dan dat wij lezen over zijn eerste optreden in de synagoge. Marcus heeft de gang erin. Natuurlijk naar de synagoge. Dat is voor elke gelovige een mooie en een goede gewoonte. Maar verder is er ook niet veel gewoons aan alles wat Jezus doet en zegt. Zijn verkondiging is blijkbaar toch anders dan mooie verhalen vertellen. Hij leert de mensen over Gods plan met hen en met de wereld. En hij doet dat, zegt Marcus, met gezag. Zo dat de mensen er van opkijken. Wat is dit? Anders dan ze gewend waren van al die mensen die ook zo hun best deden om het Oude Testament was het dan, om dat uit te leggen en dat naar voren te brengen. En hoe kundig en knap hun verhalen ook in elkaar staken. Van Jezus alleen wordt gezegd dat ze diep onder de indruk zijn. En wat is dat dan geweest, vraag je je af. Hij sprak
met gezag, met autoriteit staat er letterlijk, de volmacht van God. Het is voor de mensen als komen zijn woorden rechtstreeks van boven. Als voelden de mensen aan, wie het nu tot ons heeft, die kent ons. Hij is op de hoogte van ons leven. Hij heeft ons door. Heer die mij ziet zoals ik ben, daar staat hij voor hen. En ze voelden het aan. Proeft u ons verlangen? Peilt u onze strijd die wij hebben met het dagelijks leven, met elkaar en soms met onszelf en met de Vader in de hemel? Ziet u dat? Hoe lastig wij het vinden. En dat we ergens wel aanvoelen dat het anders is bedoeld, maar als Jezus spreekt, dan voelen de mensen, hij heeft het tegen mij. Hij spreekt rechtstreeks tot mijn hart. Wauw, hij heeft mij door. Ik kan er niet meer onderuit. Jezus spreekt en hij brengt naar voren waar hij mee zal beginnen en dat het in hem eigenlijk ook al begonnen is, het koninkrijk van God. En hij doet dat zo beeldend dat hij als het ware de deur voor hen openzet en hij zegt, en ik nodig je uit, doe met mij mee. Dit nieuwe leven is nu voor goed begonnen. Kom, leef met mij mee zoals God ons heeft bedoeld. Maar dan komt het verzet. Dan begint een man met een onreine geest te schreeuwen. En hoe is dat dan precies geweest? Dat vinden wij ook lastig om van zulke dingen te lezen in de Bijbel. Maar op de een of andere manier wordt het je ook wel duidelijk in de manier waarop Jezus met hem omgaat, dat de man zelf wordt vastgehouden door donkere, vreemde machten die hem dwingen dingen te doen en te zeggen, ja, waar hij zelf machteloos tegenover staat. En deze kwade macht in hem, die voelt tegenover Jezus dat hij terrein gaat verliezen. Dat hij de greep op deze man kwijt zal raken. En daarom komt hij in verzet. En daarom zegt hij, wat hebben we met jou te maken? Wil je ons kwijt? Wil je ons vernietigen? Je proeft eigenlijk dat er meer aan de hand is dan met deze man alleen. Er gaan ook andere machten werken. Als Jezus vertelt van Gods liefde en de macht van zijn koninkrijk, dan komt ook die andere macht in verzet. En dat kan bij iedereen gebeuren. Dat we zeggen, kom niet te dichtbij. Want dan moet ik loslaten waar ik mij nu nog aan vasthoud. Eigenlijk is dat er aan de hand. En we zien het uitvergroot in deze man met de onreine geest. Maar Jezus spreekt hem vrij. En hij zegt, voor jouw onreine geest is er geen plek. Laat de man los. En zo gebeurt het. En daarmee laat Jezus zien wat ik nu zojuist heb verteld, over dat het koninkrijk van God gaat beginnen. Je ziet het. Niets en niemand kan het nu nog tegenhouden. Het gaat door. En direct in dit eerste verhaal zet Marcus als het ware de toon. Gods liefde zal alle duisternis overwinnen. Want het licht is sterker dan het duister. Gods nieuwe wereld waarin die liefde de norm is. Waarin dat het is wat al ons doen en laten en spreken en handelen vol van is, dat gaat gebeuren. Daar gaat het naartoe. Een wereld waarin mensen elkaar recht doen, waarin mensen elkaar op handen dragen, zoals je ziet, en dat vertelt Jezus vaak, zoals de Vader en ik, zo jullie en ik. Zoals de Vader en de Zoon elkaar als het ware op handen dragen. Want pas nog bij zijn doop hoorde Jezus de stem uit de hemel. Jij bent mijn zoon. Wat ben ik tegen wies mij dij. Dat. Die verhouding tussen de Vader en de Zoon gaat straks die hele nieuwe wereld bepalen.
En wij mogen er alvast aan meedoen. Zo met elkaar leven dat je elkaar op handen draagt en elkaar eert en respecteert. Zoals de liefde van de Vader het ons ingeeft. En het duurt geen eeuwigheid voordat het zover is, want Jezus zegt, het is nu al begonnen. Ik zet de deur open en ik vraag je, doe je al mee? Ja, het is zo. De Bijbel gaat over jou en mij. Maar eerlijk gezegd, lieve mensen, vraag ik mij wel eens af, beleven we dat ook zo? Hoe is dat nou voor ons? Ik vind dat spannend om te zeggen en te vragen. Het liefst ging ik nou naar beneden en we pakten een kop koffie en we zeiden, we gaan het er eens over hebben. Hoe is dat nou voor ons? Als wij zelf Bijbel lezen, persoonlijk of hier in de kerk, is dat ook spannend? Of is het, ja, met alle respect voor wat wij allemaal met z'n allen doen en vreselijk ons best voor doen, maar is het voorspelbaar en kabbelt het en is het straks na de koffie ook weer weg? Ik heb geen idee hoe jullie dat beleven. Maar ik las een onderzoek vorige week, een onderzoek naar hoe vergaat het de kerken in coronatijd. Het was een onderzoek, is in Duitsland gebeurd, maar volgens mij herkennen wij dat hier in Nederland ook. Daar werd gezegd, bij de eerste golf, toen nam behoefte aan kerk zijn en geloven wel enigszins toe. Want we voelden ons allemaal onzeker in wat overkomt ons nou toch eigenlijk? Wat is dit? En dan zoek je ergens steun en je zoekt elkaar. Maar zo wijst dat onderzoek uit. Bij de tweede en de laatste golf nam dat juist weer sterk af. Mensen waren niet in staat om elkaar en hun houvast in het geloof ook te behouden. Want werd er gezegd, hoezeer we ook ons best doen en hoezeer we ook blij zijn en het ook een verrijking is dat we nu de diensten vaak ook kunnen uitzenden en later kunnen bekijken. Want we zien wel hoeveel mensen meer eraan klikken en dat is alleen maar mooi om te merken. Maar tegelijk is het iets dat onze onderlinge verbondenheid niet versterkt. Zo werd dat uitgelegd. En men zei ook nog, van als er een afname is van betrokkenheid, zegt dat dan misschien ook iets over hoe het daarvoor al was. Want een crisis legt vaak dingen bloot die niet nieuw zijn, maar die al sluipenderwijs waren binnengekomen. En ik weet ook niet of jullie dat herkennen, maar in dat onderzoek werd de link gelegd, hebben wij in de kerk misschien veel te veel gefocust op kerkdiensten, waarin je met alle eerbied gesproken mooie verhalen kunt consumeren. En hebben we veel te weinig aandacht gehad aan wat daarna komt. Hoe ben je christen in de praktijk van elke dag? Hoe leef je persoonlijk met God en hoe werk je dat uit in alle facetten van je bestaan? Ik heb geen idee of jullie dat hier herkennen. En ik weet ook niet of het hier van toepassing is. Ik ben ook maar te gast. Maar ik kan jullie wel vertellen dat het mij raakt als ik zoiets lees. En dat ik het helaas, in de tijd waarin ik nu meeleef en kerkelijk betrokken ben, dat ik het herken. Dat ik het herken. Bij mezelf en bij anderen. Hoe gemakkelijk je je kunt onttrekken aan het appel wat God doet vanuit de Bijbel op ons. Hoe je het aanhoort en tegelijk weer naast je neerlegt. En er eigenlijk niet zoveel gebeurt. Een christelijke levenshouding, waarbij mensen aan ons merken, aan ons horen, aan ons zien, dat wij omgang hebben met de Allerhoogste. En dat ons door de tijden heen vormt, kneedt, tot een mens waarin je die liefde van God
proeft. Dat is niet eenvoudig. Dat is een levenslang proces met vallen en opstaan. Ik weet het, het is ontzettend lastig. En we hebben elkaar nodig. Daarom is de gemeente als gemeenschap ook zo hard nodig. En is dat onder druk gezet in deze coronatijd, waarin we elkaar moeilijk kunnen benaderen. Maar we hebben het zo hard nodig en als het straks weer kan, dan hoop ik dat het ook allemaal weer gaat gebeuren. Want als dat dan zo is en je leest met elkaar in de Bijbel, bijvoorbeeld van die woorden, verdraag elkaar. En jij moet dagelijks op je werk optrekken met iemand die je behoorlijk irriteert. Hoe doe je dat dan? En als Jezus het dan zo vaak heeft over vergeef elkaar. En je bent bezeerd en je bent gekwetst. Hoe doe je dat dan? Daar hebben we elkaar voor nodig. Hoe volgen wij Jezus dan in dat soort verschrikkelijk lastige situaties? Of je vriendenclub, je merkt dat er veel te vaak geroddeld wordt. Hoe ga je daar dan mee om? Dat zijn de spannende dingen in het leven van elke dag, wanneer je weer staat met je beide benen in de klei. Wat doen we als we zien dat mensen op machtsposities hun macht ook misbruiken? Durven we dat te doorzien? En doorzien we soms ook hoe onzuivere dingen onszelf vasthouden? Of dingen die ons veel te veel in beslag nemen? Waardoor we eigenlijk net als die man in de synagoge zeggen, Jezus, kom niet te dichtbij. Want dan moet ik misschien wel anders. Jezus zegt, jullie zijn bedoeld om met mij mee te doen in de stijl van Gods koninkrijk. En Paulus herhaalt dat in de gemeente aan Efeze door te zeggen, jullie zijn in Jezus als het ware opnieuw geschapen, opnieuw geboren. Je bent een mens met een andere mindset geworden. Want nu is leidinggevend wat Hij ons heeft gezegd en voorgedaan. De goede daden die God voor ons klaarlegt om te doen. Je mag instappen. En ik weet wel, dat lukt heel vaak niet. Daarom hebben we elkaar ook hard nodig. En je kunt van misstanden in de kerk en van slechte voorbeelden van gelovigen ook ontzettend ontmoedigd raken. Ja, maar als die zo doet, wat zal ik dan? En zo kunnen we ons er ook soms weer een beetje van afmaken en denken, nou laat ook maar, het wordt toch ook niks. We moeten ook niet gek opkijken van tegenstand. We zagen dat in de synagoge waar Jezus was direct gebeuren. Maar we weten ook dat hij zegt, alles wat mijn werk in de weg zit, zal het uiteindelijk niet redden. Dus reken maar op mijn bevrijdende aanwezigheid. Nou, ik denk toch zelf wel dat Marcus ons een beetje op het puntje van de stoel zet. Wow, dit gaat over jou en mij. De Bijbel als een persoonlijk bericht aan mij. En elke dag, als ik wil, kan ik een update krijgen. Het is ook nog eens de maand van de Bijbel. Zo mooi, zulke initiatieven, om ons daar weer even bij te bepalen. Hoe je elke dag een bericht van boven mag ontvangen. En het begint, gelukkig, lees je dat veelvuldig in de Bijbel. Als God met zijn koninkrijk begint, dan zegt hij niet, ik verwacht dat jullie dat allemaal gaan doen. Maar hij zegt, ik ben begonnen. Ik geef het je. Het fundament heb ik gemaakt. En jij mag in mijn kracht, in mijn liefde, met mijn leiding, door mijn geest, mag je meedoen. Zo zit het in elkaar. En vervolgens vraagt hij dan, doe je mee? Stap voor stap, dag voor dag, mogen wij in grote, maar vooral ook in heel veel kleine dingen het verschil maken. Leven zoals we zijn bedoeld. Jezus gelooft daarin. Wij ook. Amen.
Voor de volgende meedelings wil ik je vragen of het kind steen te gaan. Verdrietig, maar met liefde en goede herinnering hebben wij op 97-jarige leeftijd afscheid genomen van moeder, oma en overgrootmoeder Teuntje Pieternella Nel de Koster. Geboren op 3 maart 1924 en overleden op 22 januari 2022. De crematie die heeft in besloten kring plaatsgevonden. We wensen de familie Godstroost. En dan vervolgt nu nog een overlijdensbericht. Ik ben stil geworden. Ik heb mijn ziel tot rust gebracht. Als een kind de borst ontwendt, stil op de arm van mijn moeder. Zo is mijn ziel in mij. Dat is Psalm 131, vers 2. Verdrietig en dankbaar geven wij kennis van het overlijden van onze lieve, geestkrachtige vader en opa, Cornelis Christiaan Verkuil, Kees. Geboren in Laren op 8 april 1935 en overleden in Harderwijk op 25 januari 2022. In liefdevolle herinnering aan Lise Verkuil Hofstra. Dominee Verkuil die was van 1966 tot 1970 predikant van de Gereformeerde Kerk. En we wensen hun kinderen Jos en Marieke, Wietske en Dirk, Hotse en Jutta, Chris en Eva en de kleinkinderen Gods troost. Woensdag 2 februari is de begrafenis in besloten kring. En achter in de kerk liggen strookjes met het adres en de link voor de livestream. Laat ons nu een moment stil zijn om Nel de Koster en dominee Verkuil te gedenken. En daarna zingen we lied 131, versen 2 en 3. We willen met elkaar danken en voorbeden doen. En na een moment van stil gebed wil ik ook met elkaar het Onze Vader gaan bidden. Laten we samen in gebed gaan. Vader in de hemel, we komen bij u, stil en vol herinneringen,
door de rouwberichten die we zojuist hebben gehoord. We willen u danken voor deze mensen die we mochten kennen, die in ons midden mochten zijn. Danken voor het leven van Nel de Koster, voor wie ze was. U kende haar. Zo danken we u ook voor het leven van dominee Kees Verkuil en alles wat hij hier en ook voor anderen mocht betekenen. Vader, we bidden voor hen die hun dierbaren moesten loslaten. Want hoe lang je ook bij elkaar mag zijn, elk afscheid doet zeer. En we bidden u, Heere God, dat ook voor de kinderen, de klein- en de achterkleinkinderen, vooral ook de herinneringen, aanleiding mogen zijn tot troost en dankbaarheid. En ook dat ze bij u uitkomen. Vertrouwen op u en tot rust komen bij u, zoals de dichter van Psalm 131, David, zo mooi verwoordt. Waar kun je beter zijn dan bij u, zoals een kind op de arm van moeder. Daar waar je bescherming vindt, daar waar er voor je gezorgd wordt. Wat er ook om je heen verder is. En Heer, we bidden dat ook voor iedereen die met zulke rouwberichten ook weer herinnerd wordt vanmorgen aan eigen verdriet en gemis. Soms kan het nog heel vers zijn, het kan ook al heel lang geleden zijn en toch, elke keer voel je dat weer. Ik mis iemand met wie ik me zo intens verbonden was. En Heer, dank u wel dat u dat dan weet. Dat u de God bent die met autoriteit tot ons spreekt, juist omdat u de auteur van ons leven bent. Omdat u bij ons in onze gebeden ook tussen de regels door hoort wat er aan schort. En Heer, zo dragen we iedereen aan u op die een moeilijke tijd meemaakt. Dat kan met eigen ziekte of zorgen of spanningen of moeilijkheden in relaties te maken hebben. Dingen die ons zijn overkomen, die we maar moeilijk kunnen verwerken. Het kan ook een innerlijke strijd zijn, dingen waar we mee worstelen, waarvan we weten het zou anders moeten, maar hoe dan? Heer, wilt u er dan in voorzien? Leid ons in het barre land wat het leven soms is. En Heer, we willen u ook danken voor al het mooie wat er soms ook onder mensen kan zijn. Dat we een gemeenschap mogen vormen, dat mensen hier en overal ook naar elkaar omzien, belangeloos zich inzetten voor elkaar. En ongevraagd ook eens even langskomen en zeggen, hoe is het met jou? Dat zijn zulke kostbare dingen hier. Zo hebt u ons ook bedoeld. En we zien ook dat het hier en daar tot bloei mag komen. En we bidden u, Heer, wilt u het ook zo zegenen, dat het uiteindelijk ook tot uw eer kan zijn. Laat ons zo gemeente zijn, hier en overal. Waak over uw kerk, Heer. Want deze crisis gaat ook niet zomaar aan ons voorbij. Help ons om de juiste wegen te vinden en de juiste dingen initiatief te nemen tot de juiste dingen die op dit moment nodig zijn. Vader, zo dragen wij de wereld aan u op. De wereld waarin we leven, waarin we dagelijks horen wat er allemaal gaande is en hoeveel strijd er is en hoeveel tegenstand er is. Om het werk van u eronder te houden. En we danken u voor de belofte dat het licht sterker is dan het donker. En Vader, wat er verder ook nog leeft in ons hart. We weten het soms niet van elkaar en daarom willen we ook in een moment van stilte alle ruimte nemen om ons verder naar u uit te spreken.
En we danken u dat u een God bent die hoort. En dat we aan u mogen toevertrouwen wat er speelt in ons leven. En zo bidden wij samen de woorden die Jezus ons gaf te bidden. Onze Vader, die in de hemel zijt. Uw naam worden geheiligd. Uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden. Gelijk in de hemel, alzo ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schulden. Gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking. Maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk. En de kracht. En de heerlijkheid. Tot in eeuwigheid. Amen. De collecte wordt zometeen bij de uitgang gehouden. Ik neem ook aan dat de bestemming daarvoor bekend is. Dan zongen we nou het laatste lied van deze dienst. God roept us mensen ta de dier. Zo mogen we deze dag, deze nieuwe week weer ingaan. Gods zegenende handen liggen over ons bestaan. Hij gaat met ons mee. Hij wil geven wat we nodig hebben om mensen van hem te kunnen zijn. De genade van onze Heer Jezus Christus en de liefde van God
De kracht, de troost van de Heilige Geest is met u allen.